Peter Aerts brengt heel wat uurtjes door in zijn serre. Dat is niet voor niets geweest. Hij heeft immers een compleet winterwonderland gebouwd. Met treintjes, een skilift en zelfs een waterval. Ik ben hier iedere dag. Iedere dag moet ik even kijken, want vanmorgen heb ik die kerk nog verwisseld. Het stond me niet naar mijn zin, heb ik het weer veranderd. En zo blijf je aan de gang. En ja, kijk, dat is enkele hoofddingen, dat blijft zo. Maar zo kleine dingen denk ik, oh. En dan zit je in de kamer en dan kijk je de hele spul. Oh, kan ik toch nog wel eens wat veranderen. En dan begin je dat toch weer aan. Hetzelfde heb ik dit vanmorgen langer gemaakt, hier van de trein. Toen kost ik een licht gemaakt in het station. Dat heb ik vanmorgen nog allemaal gedaan. En zo blijf je aan het knollen. Ja, ik zie de trein rondrijden, ik zie lampjes. Dit moet heel veel werk zijn op de bouw, denk ik. Heel veel werk, enkele weken. Want ja, het gaat al met stroom te maken. Het kan altijd iets kapot gaan en zo. Daar moet je toch met opletten. Maar dat valt bij mij wel mee. Ja, want u zegt er kunnen dingen kapot gaan, maar als het kapot gaat, kunt u het dan nog zelf maken? Meestal wel. Meestal wel, jawel. Dat lukt wel. Ja, want kunt u vertellen hoe het een beetje ontstaan is, deze hobby? Ja, omdat ik bij de Eethoeve op de Bogart vroeger werkte. En die moest ook veel kerstversiering maken. En dacht, oh, kan ik hier ook wel eens een beetje toepassen. En zodoende is dat steeds verder gegroeid. En nu gaat het goed. En je ziet hier het resultaat ervan. Hè. Ja, een schitterend dorp, want het wordt ook ieder jaar groter, geloof ik, of niet? Eerst was het zo, alleen dat stuk. Toen is dat stuk erbij gekomen zo. En dat vond ik nog niet genoeg. Dan heb ik er maar zo'n stukje weer aangebouwd. En zo blijf je aan de gang. Hè. Maar ik mag niet te ver hierin komen, want dan kan ik er zelf niet meer bij. We zijn niet zo groot. En ja, als u zo kijkt, wat vindt u het mooiste? De kabelbaan. Die vind ik, is net echt. Omdat ik zelf wel eens ja, skiën niet, maar langlopen hebben we wel eens gedaan. Ja, dat trekt ook aardig wat bekijks, hè, het dorp, begreep ik. Want volgens mij heb je de Montessori school een keer op bezoek gehad. Is er een bezoek gehad en Oorlo uit de hele school is hier geweest. En dan zo nog wel eens mensen komen kijken. En dan zeggen ze, oh, kom even kijken. Oh, ja, kom maar. En dan, dat vind ik leuk. En dan heb je ook een beetje eer van het werk, vind ik. En zoals de anderen dat ook leuk vinden. Dat vind ik dan net echt. Deze trein heb ik er dan zo bij gezet, maar die rijdt niet. Maar dan staat hij op een zijspoor, omdat die er langs moet. Want dit is analoog. En met digitaal, dan kun je wel 2 treinen laten lopen. En dat heb ik niet, dat is te duur. Dat doen we. Zullen we niet beginnen? Nee. Op 6 januari gaat de kerstboom weg, begreep ik. Ja, eerder niet. Het dorp blijft wel iets langer staan, geloof ik. Dat bleef nog langer tot half januari of zo. En dan gaat het langzaam weg. En dan ligt ook aan het weer. Als het hier heel koud is, dan laat maar mooi staan. Het staat niet onder de voeten, hè. Dus laat maar staan.